De brandwacht kwam na inspectie met een vervelende meidieling. Nu is het onbewoonbaar. Je mag niet meer naar binnen toe. Pak nog een paar kleine dingetjes en je mag niet meer in. Dus dan word je eigenlijk gewoon je eigen huis uitgezet? Nou, dan word je letterlijk op straat gezet. In de jaren 60 of 70 had de brandwest in het huis. De zwartblakere houten constructiebalken binnen de nijvoortwerken zat bij de verkeer neer te zien wie. We hebben wel gezien dat er wat aan gedaan moest worden. Maar we wisten niet dat het zo erg was. Ik kan zelf nog klussen, dus ja, zo erg heb ik het niet verwacht. Ben je dan ook boos? Behoorlijk, ja. Dan gaat het om een paar tientjes. Ik ben zo boos. Ik moet nog rustig blijven, maar ik ben heel boos. FNP-rietslid Alette de Jong van het Jereveen zet haar in om de familie te helpen. Het is meestal die hebben al een huiskacht, maar een knappe hypotheek erop. Maar ze hebben eigenlijk een wenning die net meer bewenbaar is. Dus er moet investeren worden dat er een oplossing komt dat mensen weer onderdak hebben. En dan moet er juridisch ik maar uitzacht worden wat je voor mogelijkheden binnen, wie je verantwoordelijk voor is. De man die het huis verkocht had is hem intussen van geen kweer bewust. Hij zei de situatie te betreuren. Het is natuurlijk nooit mooi om op strutten te staan. Ik vind het verschrikkelijk, de situatie. Heel vervelend voor deze mensen. Maar ja, het is op dit moment een feit. IJzerma zei dat er net op een hechte wie van de skiën onder het huis. Hij had moeten weten, we hebben geen draagmuren weggehaald. We hebben alleen wat schootjes weggehaald. Dus hij had dit moeten weten. Van de staat van de woning. IJzerma zelfs had van het pand neer een bouwkundig rapport onvregen. Hij vindt ook net dat die verantwoordelijkheid bij hem leidt. Nou ja, de bank hier hun adviseren met om een bouwtechnisch rapport te maken. En dat is net aan mij. Heb je achteraf spijt van dat je dat toch net zijn, hè? Nou ja, als ik de tijd weer omdraaien koer, dan hier ik het absoluut zijn. Want ik vind dit een hele vervelende situatie. En ik baal er best wel van. Maar ja, het is baat en je kunt net weer omdraaien. De gemeente Jereveen had waanzinnig naar Oerlis met de familie Weiler. Daar zijn te helpen om tot een oplossing te komen.